Wil je hem dadelijk proberen, de kraan? Kan dat? Ja, dat kan. Echt? Ja, je doet heel voorzichtig hoor. Ja, niet te ver naar je toe, omdat je het open komt. Oh, sorry. Na 20 jaar televisie maken ben ik toe aan een nieuwe uitdaging. Vacatureteksten zeggen me niets en daarom laat ik, Filemon Wesselink, me door 15 topwerkgevers omscholen tot een nieuw beroep. En vandaag ontdek ik of werken in de diervoedersector bij me past. Bijvoorbeeld als kraanmachinist, procesoperator of chauffeur. 4Farmers is een vooraanstaande speler in Europa op het gebied van veevoeders. Ik kom erachter dat vee vaak gezonder eet dan veel mensen. Het is wel goed om aan mijn kinderen te geven dan. En dat je best wel wat skills moet hebben om een kraan te bedienen. Oh, sorry. Om te testen of ik de juiste kwaliteiten heb om te kunnen werken in de wereld van diervoeders, heeft 4Farmers voor mij een challenge bedacht. Ja, Filemon. Jouw 4Farmers Challenge is om een boer te bevoorraden met 32 ton veevoer. Om dit te doen zou je een vrachtwagen hoogstpersoonlijk moeten laden en naar de boer moeten rijden. Maar voordat je daarmee aan de slag gaat, mag je eerst even plaatsnemen aan tafel. Nou, dat is niet echt vies. In het bakje zitten alle voedingsstoffen die een varken nodig heeft. Het is niet eens vies, echt. Het is wel goed om aan mijn kinderen te geven dan. Wat gezond is voor het dier, is ook gezond voor de mens. Neem wel een slokje water erbij. Proost. Proost. Route van het voer, ik heb er zin in. Route van het voer, ik heb er zin in. En na deze heerlijke maaltijd krijg ik een rondleiding op de productielocatie in Heijen. De rondleiding begint bij de paardenmusli van Pavo, een dochteronderneming van 4Farmers. Paardenmusli. Heb jij ooit van gehoord? Paardenmusli. Ja. Ik ken wel paardenworst. Hier kan 10.000 kilo per uur in zakken worden opgeslagen. En dat gaat natuurlijk zo'n beetje vol automatisch. Je hoeft hier helemaal niks te doen eigenlijk. Hoe blijf je dan een beetje goed in conditie? Maar de operators hebben druk genoeg. Ze moeten wel een lege zak inleggen. Ze moeten zorgen dat de folie in de machine zit. Ze moeten de pallets afrijden. Dat gaat allemaal niet automatisch. Het afrijden niet, nee. Maar dat komt wel. Deze musli's, maar ook het varkens- en kippenvoer dat ze in Heijen maken, komen er niet vanzelf. Het proces begint bij de kade. Oh, wauw. Vet. Kijk dan. Dit is gewoon een enorm schip. Helemaal vol met grondstoffen. Wat mooi dit, man. Heel mooi om te zien. Ja, wat is dit voor grondstof? Gehakselde mais. Dit is gewoon mais. Dit is Ja. gewoon mais, ja. Dat zie ik meteen. 1000 ton, 1 miljoen kilo, ja. Ja, dat is zoveel. Dat is veel, Dat is zeg maar helemaal niks. Voor de kijkers thuis, 1 miljoen kilo is ongeveer even zwaar als 10.000 koeien. Wil je hem dadelijk proberen, de kraan? Kan dat? Ja, dat kan. Echt? Ja. Dat vind ik wel echt heel vet. En dat laat ik me niet 2 keer vertellen. André! Stop nou eens, man! Zei ik André? Ik bedoel Freddy. Het is misschien mijn eerste keer in een kraan, maar dit heb ik zo onder de knie. Ja, ik begrijp het al hoor. Niet te ver naar je toe, omdat je het open komt. Oh, sorry. Er is misschien sprake van enige hoogmoed, maar oefening baart kunst. Ja, laat maar zakken. Je doet heel voorzichtig hoor. Ja. Het buiten best wel hard hè. Ik begrijp wel nu hoe je die sweep eruit haalt. Oh, kut. Ja, dan doe je maar heel langzaam open. Nog een klein stukje, ja. Laat hem maar even. Dan trek je hem weer naar achter. Ik ben goed verzekerd, maar laten we toch even de schade inspecteren. Hij kwam hier tegenaan. Oei. En na een ochtend vol brokken brengen ze me naar een plek waar ik minder kapot kan maken. Ziet er ook echt uit, dat is een regelkamer. Ja, een bureau met heel veel monitoren. Dit is de plek waar de mengvoederproductie start. Zeg maar de keuken van het bedrijf. En hier wordt me uitgelegd dat er mengers en persers zijn. En ik mag als menger aan de knoppen zitten van de mengerij. Ik zou zeggen, druk is op opdracht de mengerij. En dan kunnen we aanpassen hoeveel tonnen we willen maken. Welke lijnen we erop zetten. En dan kunnen we hem laten lopen. En ja, technologie doet de rest eigenlijk. Ik heb geen benul wat ik gedaan heb. Gelukkig heb ik wel vaker geen benul van wat ik heb gedaan. Maar helaas heb ik ook geen benul van wat ik heb verstaan. En dat zet zich door in de perserij, waar Marcel volgens mij wil dat ik de pers aanzet. Deze? Die staat. Oh ja, ik hoor het ja. Raar idee hè. Via de knopjes die omzet, die hele fabriek kan laten vastlopen. Dat iets in je zegt toch van doe het. Nou, durf ik ook niet.
zou zeggen, probeer ze maar er onderuit de schep onder. Dit? Ja. Oh ja. Ah, dit is het spul. Ja. Dit zijn dus korrels zoals ze net uit de pers komen. Ze zijn ook heel warm, voel maar. Oh ja. Oh, lekker. Ja. Van vers geperste warme brokjes uit de pers gaan we in de stromende regen naar de Laadstraat. Hier moeten de vrachtwagens precies goed worden neergezet om het voer te kunnen laden. Eerst moeten de luiken open en dan is het laden geblazen vanuit 9 identieke slurven. Ah, grappig. Het zijn dus allemaal buisjes en klepjes. En die moeten allemaal precies onder elkaar Ja. om te kunnen vullen op de juiste manier. En dat vraagt het nodige vakmanschap en precisie. En dus moet de chauffeur ook wel eens wat schoonmaken. En als dat gedaan is, mogen de luiken dicht en de chauffeur op pad. Alhoewel ik nog wel een kritiekpuntje heb. Ja. Dankjewel hè. Fijn weekend alvast. Ik zie dat hier echt dat is heel... niet goed, hè? Nee, heel veel gemars. En waar is de chauffeur? Godverdikke me. Die moeten we terug. Hier word je zo moe van de hele tijd. De rondleiding is leuk, maar hoe is het nou om hier te werken? Om daarachter te komen mogen de medewerkers van 4Farmers bij mij op sollicitatie komen. Ik heb hier ook iets van het eten geproefd. Heb je het zelf wel eens geproefd? Ja, En? vaak zo. Ja, ik vind het wel lekker, maar ook, ja, wat je zei, je proeft gewoon de grondstof, de granen, die proef je er ook in terug. Voor wat voor soort mensen is het niet geschikt, dit bedrijf? Dat je echt misschien heel ondernemend bent of zo? Of, Ja, maar ja, creatief. dat ben ik ook. Ja, iedereen kan hier wel werken. Ik bedoel, ja, ik ben zelf heel ondernemend, ik pak dingen aan. En ja, die vrijheid krijg ik hier ook. En wat voor opleiding had je voordat je hier aan begon? HBO Small Business en Retail Management gedaan. Heel iets anders dus. Ja, heel iets anders. Wat ik vooral heel erg leuk vind is gewoon, het is super informeel, heel laagdrempelig. Ja, ik ben dan de bedrijfsleider van deze locatie, maar het voelt gewoon echt alsof we het samen doen. En heb je wel eens met de bedrijfsleider een biertje gedronken? We hebben jaarlijks de barbecue. Ik drink geen bier, maar ik heb hem afgelopen jaar heb ik de barbecue georganiseerd. Oh ja, Dus en dan wordt het wel een dolle boel. Het was wel gezellig, ja. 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 Op je 27e ben je bedrijfsleider geworden. Dat is wel heel bijzonder. Ja, zeker. Of is dat normaal voor dit bedrijf? Ze kijken eigenlijk niet naar geslacht of leeftijd. Ze kijken gewoon naar je kennen en kunnen en wat voor competenties heb je, of je die rol krijgt of niet. Dus dat Het is dus niet dat ze het extra leuk vinden om een jonge vrouw bedrijfsleider te laten worden. geen idee. Verdient het een beetje goed? Ik mag niet klagen. Ja. Nee. Ja, het leuke is, ze hebben ook nog een prijsvraag voor je verzonnen. Ja, laat je antwoord achter in de comments. En als je het goed hebt, dan kun je dit winnen. Ja, en stuur deze video door naar iedereen die zijn baan helemaal zat is. Ja, Filemon. Dan is het nu echt tijd voor jouw 4Farmers Challenge. De luikjes zijn dicht. Voor deze challenge zal je een boer succesvol moeten bevoorraden met een volgeladen 4Farmers truck. Hiervoor zal je de vrachtwagen eerst moeten laden in de Laadstraat. Om dit te doen moet de vrachtwagen perfect worden geparkeerd. Anders komen de slurven niet goed uit. Na je vorige ervaring in een vrachtwagen denk ik dat dit al wel uitdaging genoeg is. En dan mag je nu alweer terug gaan sturen, anders ben je weer te laat. Ik ben te laat. Nou Filemon, jouw 4Farmers Challenge begint in 3, 2, 1, nu. Op die lijn, echt op de lijn. Niet daarnaast zeg maar echt erop. Maar ik weet niet precies waar mijn wiel zit natuurlijk. Het wiel zit recht op die lijn. Ja, dat mag. Ik kan gewoon het wiel zien. Je hebt nog een klein beetje lijn over, zo. 2 centimeter. Zo, en nu moest ik deze hendel doen. Nu alle kleppen open volgens mij. Klaar voor? Klaar voor allemaal? Schoonmaken, dat is heel belangrijk. De luikjes zijn dicht. Ja, ik denk dat ik hem ietsjes dieper op moet zetten. Ja, dit was lastig hè, nou moet hem namelijk... Tegensturen, toch? Ja. Andere kant op is hè. Ja, deze kant op ja. Ja. Kijk, want ik hou er altijd rekening mee dat ik zeg maar die andere 2 ook kan doen. Maar je bent eigenlijk al ver genoeg nou. Ja. Eerst deze. Dit is de stofzak.
Dat is dit ding. Nee, dit ding. Nou, dat moet zo goed zitten. Zo. Voorzichtig. Zo. Niet hier aan. Zit. De motor gaat uit. Wacht even hoor. De motor is uitgegaan, is dat erg? Ja, dat is erg. Oh, die moet ik weer aanzetten Ja. dus. Eerst deze. Dan deze. Nou, heeft hij... Nou, dus even wachten. Hij moet helemaal in het groen zijn. En dan kan ik pas met die. Ja, het is gewoon net een computerspel. Oké. Groen. Groen. Ik ga het heel even checken bij de meester. Ja. Yes! Oh. Stinkt wel een beetje, hè? Stinkt wel een beetje. Goed gedaan, Filemon. En nu door naar je evaluatie. Ik vond het best lastig. Maar je had ook een aantal dingen, moeten we ook heel eerlijk zijn, je vergeten te vertellen. Mij uitleggen was ook weer een challenge. Ja. Want deze hendel, Ja, bijvoorbeeld. ja, daar had ik echt, ik wist heel ik had Hendel heel die hendel er nooit van gehoord. Nee. Ja, ik vond dat achterwaarts inparkeren, vond ik echt heel lastig. Ja, dat is een gewenning. Ja. Dat is een gewenning. Dit komt omdat ik niet goed onder die deksel heb schoongemaakt. Tot verdikken me. En, hoe vond je dit? Ik vond het echt heel leuk. Maar ik merk altijd gewoon, omdat ik zelf ook van het platteland kom, ik heb gewoon wat met boerenbedrijven en dat vind ik gewoon leuk. Ik moet zeggen, met zulke grote wagens rijden, ik vind het wel altijd een beetje eng. Ik was ook niet iemand die heel goed in autorijles en zo was. Dus ik moet dat, ja, dat vind ik altijd een beetje spannend. Dus als ik eenmaal uit die auto ben met die slangen aansluiten en zo, dan voel ik me altijd wel wat meer op mijn gemak. Ja. Maar ik vind dat hele boerenlevengevoel, ja, daar heb ik gewoon echt iets mee, van oudsher. Ja. Wij waren ook heel tevreden over hoe de dag gegaan is en hoe jij de challenge uitgevoerd hebt. En Nou, dankjewel. En we hebben voor nieuwe medewerkers hebben we altijd een kleinigheidje. Ja, die leuk. krijg jij natuurlijk ook. Ja, Dus hierbij... een gevulde emmer. Ja. Met een flesje water, En dat? een chocoladereep, kan ik mijn vriendin weer blij mee maken. En een grote broodtrommel voor de lunch. Precies. Altijd goed, want er wordt hard gewerkt op het boerenland en moet je goed eten. Dat bedoel ik. Precies. Zijn moeder altijd. En een koetje voor de kinderen. Dankjewel. Goed. Ook bedankt. Ja. Ik ga weer naar de Ja, stad. bedankt. Maar wel met het platteland in mijn hart. Klinkt heel pathetisch, hè? Gadverdamme. Ja, ik ga gewoon. Doei! Super, doei.